om te beginnen, inderdaad, ik was erbij, de heer Seder was daar ook bij. Dat was sowieso al de kas landen, zoals de heer Seder ook zei. Dat is ook het eerste wat mij is geleerd in ieder geval, dat moet je zeker niet op één hoop gooien met de eilanden zoals die nu gelden. En die fungeren in ons koninkrijk als openbaar lichaam. Dan zijn de landen toch echt wel van een hele andere orde. Die moeten dat ook vooral echt wel zelf uitzoeken. Ze moeten wel even de leningen terugbetalen die we aan hen hebben, die wij nog steeds aan hun financieren en ook blijven financieren. De heer Seder verwees naar het marktplaatsverhaal. Ja, een euro. Ja, wel ook best een hoge opbrengst nog hoor, denk ik. Maar los daarvan, voorzitter, ik ben hier niet om de oplossing ook aan te dragen. Hè. Dat is ook vooral aan het kabinet. Ik constateer dat er bar weinig terechtkomt. De kaslanden, die schuif ik even terzijde. Maar in ieder geval op de openbare lichamen zie ik gewoon dat er bar weinig van terechtkomt. En dat al jarenlang. En dan zitten we met z'n allen in een rondje te draaien, met name hier toch wel in deze commissie. En dan kunnen we met z'n allen in een kumbaya-modus gaan zitten. Hopen met een zak geld dat we het allemaal wel gaan oplossen. Maar daar lijkt het in ieder geval niet op, voorzitter. En ik meen ook nu, Bonaire, ik heb er ook aan gerefereerd in mijn spreektekst, dat Bonaire heeft aangegeven op nog een 5-tal dossiers. En dan heb ik het over huisvesting, dan heb ik het over voedselzekerheid, dan heb ik het echt over grote thema's. Willen ze er ook wel heel graag wel hulp? Rijksverantwoordelijkheid van Nederland. Nou ja, voorzitter, ik zie een interessante gedachte. Maar dan zou ik graag willen weten ook van de staatssecretaris hoe dat eruit zou moeten gaan zien. Nee, niet eens zozeer, voorzitter. Nee, helemaal niet. Nogmaals, en ik herhaal weer. Ik heb in mijn tekst duidelijk aangegeven dat ook de eilanden zelf nu, de Wijseilanden zelf aangeven dat er behoefte is aan rijksverantwoordelijkheid. Op een aantal hele grote thema's, waarvan je toch inmiddels zou verwachten. Ik noem toch maar weer eventjes Celibon. Dat is primair, is dat de verantwoordelijkheid, was dat van Bonaire zelf. Niks van terechtgekomen. Woningmarkt, onderwijshuisvesting, voedselzekerheid. Verantwoordelijkheden van Bonaire zelf. Komt niks van terecht. Voorzitter. En dan komen ze wel terug met van nou, misschien moet de rijksverantwoordelijkheid worden genomen. Misschien moet het Rijk dat allemaal maar van ons overnemen. Nou, kan best een hele interessante gedachte zijn. Maar dan hebben ze ook natuurlijk niets meer te zeggen. Dat is natuurlijk evident. Nee, ja, voorzitter, nogmaals, en ik ga mezelf niet herhalen. De Wijseilanden hebben zelf aangegeven, los van de kaslanden, de Wijseilanden hebben zelf aangegeven dat ze meer regeringsverantwoordelijkheid willen, dat meer rijksverantwoordelijkheid willen op een aantal hele grote thema's. Nou, dat kan. Kijk, vooralsnog zitten ze in het koninkrijk. Dat kan. Maar ja, dan hebben ze natuurlijk ook helemaal niets meer te vertellen. Maar nogmaals, ik wil ook graag van de staatssecretaris horen hoe hij dat voor zich ziet. Want het kan natuurlijk niet zo zijn, zoals we de afgelopen jaren constant hebben gedaan, is een zak geld naar voren schuiven en denken dat het van zichzelf wel op gaat lossen. Want dat gaat dus niet gebeuren.